Welkom bij LF Sport. Ik sta vandaag in Herten. SHH speelde tegen de koploper. SHH staat zelf op een tweede plek. En als dan Geuselt Sport uit Maastricht op bezoek komt, dan weet ze dat het spannend wordt. SHH Herten is al lang geen kleine club meer. Met 900 leden is de club misschien wel een van de grootste in Midden-Limburg. En dat vertaalt zich ook in de resultaten van het eerste elftal. De club staat stabiel in die derde klasse en moog stiekem al hopen op meer. Zeker dit seizoen. De ploeg staat op een tweede plaats als de koploper op bezoek komt. En dat is een ploeg uit Maastricht. Geuselt Sport heet die. Die staan dus eerste. En het belooft dus een spannende topper te worden in die derde klasse B. SHH heeft afgetrapt en gaat in de aanval. Natuurlijk in de vertrouwde groen-witte shirts. Lange bal nu. Daar staat de aanvaller van Geuselt Sport helemaal vrij en dat is de treffer. Dwayne Berbe scoort al na een paar minuten spelen de eerste treffer van de wedstrijd. En dat is een domper voor SHH natuurlijk. De speler werd helemaal vrijgelaten aan de linkerkant. En een vrije treffer over keeper Ruud Schumann van Herten her. En dan staat het dus al 0-1. En dat in de topper, dat is natuurlijk een tegenvaller voor de ploeg uit Herten. Veel publiek afgekomen op deze wedstrijd. Dit is een fraaie actie van de nummer 8 van Herten. Vrij hoogstandje, maar geen rendement. Bal is achterin terechtgekomen bij Michel Slieger en die houdt er een corner uit. Misschien kan SHH gaat terug doen. Kort genomen, maar teruggegeven weer. Rico op het veld met de voorzet. Komt achterin. Komt er nog een shot? Dat komt er! En de redding van de keeper van Geuselt Sport. Shot was van Stef Wassenberg. Herten gaat terug doen in deze wedstrijd. Op zoek dus naar de gelijkmaker. Vrije trap. Snel genomen. Dan komt weer zo'n lange bal. Opletten achterin nu. En dit keer goed verdedigd door Mark Helwegen. Kupt de bal terug in de handen van Ruud Schumann. Weer een goede opening hier. Ruimte over de rechterkant. Daar komt Geuselt weer. De voorzet. En de bal weggekupt. Stef Wassenberg was op die druk om het verdedigende werk te doen. Rommeltje daar achterin. En dan kan zomaar de aanvoerder doorlopen van Geuselt Sport. Is dat de 2-0? Jawel, hij is binnen. Patrick Krein scoort de tweede treffer van de wedstrijd. Opnieuw een fout achterin in die verdediging van Herten. Scheidsrechter hij misschien zelfs af kunnen fluiten. Maar ja, het lijkt vooral dat de spelers van SHH zichzelf in de weg lopen. En Patrick Kreins is eigenlijk ten enigste die profiteert. Hij kan vrij doorlopen naar de keeper en binnenschieten. Het is 2-0 voor Geuselt Sport en dan lijkt deze wedstrijd al heel vlot gespeeld. Beelden dan uit de tweede helft. Kan Herten nog terugkomen in de wedstrijd, ondanks de 0-2 achterstand bij rust. Lange bal. Keeper Gijs Beenker verkiekt zich daar bijna op. Overname door Herten, combineren achterin, maar dan toch de bal kwijt. En op die plek wil ze de bal niet kwijtraken, dan is het gelijk gevaarlijk. Dit is Kenneth Ravenstein. Het geopend, daar komt het shot. En de redding is van Ruud Schumann. Goede redding van de keeper van Herten. Op dat shot van Chassis Leverissa. Dit is een gele kaart. Ik me terecht. Speler weer tegengehaaien. En een vrije trap op een gevaarlijke plek voor Herten. Dankjewel vast. Max Winter achter de bal. Hij moet de bal voor gaan zetten. Veel mensen met naar voren nu. Weggekupt, maar niet goed. En daar is de treffer. En volgens mij gezet Rico op het veld de 2-1 heeft gescoord. Hij staat achterin het strafschopgebied. De bal wordt teruggekopt.
Ja, op een goede plek, op het goede moment. De aansluitingstreffer voor SAH. 2-1 op het scorebord. En dus de spanning weer terug in de wedstrijd. Oh, daar gaat Ruud Schumann nog een route en daar komt de 3-1. Nee, daar heeft Dwayne Berbe te veel tijd nodig om de bal binnen te schieten. En dan kan Ruud Schumann zijn fout herstellen. Ging ongeroet, maar herstelde het goed. Geen hand zet de scheidsrechter en dan komt zomaar weer een kans aan. Overtreding. Oh, dan krijgt de speler die neergehaald wordt ook nog de bal tegen de gang geschopt. En dan zijn de rapen gaar, wordt er het geduwd en getrokken. Scheidsrechter blijft op een afstandje staan, bekijken eens even wat er allemaal gebeurt. Maar spelers doen zich heel even de waarheid zeggen en voor de rest blijft het erbij. En nou Jesli Marijneken door. Vrije trap voor Geuselsport. Dat dan nog wel. Daar komt de bal in de moer. En nog een keer tegen ze gaan. Ja, het lijkt een putje trappen wat ze hier doen zijn. Bal geopend naar de zijkant. Goeie passeeractie, de voorzet. Achterin. Komt er nog een shot en dat is een gemakkelijke prooi voor keeper Ruud Schumann. Geuselsport leut de kansen liggen om de voorsprong opnieuw te vergroten. Doorgekupt en de bal weggewerkt. Er is een overtreding, jawel, gezien. Rico op het veld. Zo, een overtreding is in begonnen. Daar komt de trap van Patrick Krijns en die gaat nemen. Wissel dan, verse speler aan boord bij SAH. Het is Reno Zeekaf die erin komt. Bal doorgekupt. Het shot wordt geblokt. Maar balbezit blijft bij SAH Juliette Wierik. Opening van Max Winter. Hierboven daar staat nog Rinaldo Strijbos. Fel verdedigen van de kant van Geuselsport, maar toch de voorzet. En daar staat de invaller Reno Zeekaf. De kan uithalen en daar is de treffer. 2-2. Zijn eerste balcontact deze wedstrijd. En de invaller scoort de gelijkmaker. Gouden wissel dus van het trainersduo. Peter Verstappen en Con van Keken. Die hebben het goed bekeken, zullen we maar zeggen. Reno Zeekaf brengen ze erin en zijn allereerste wapenfeit in deze wedstrijd is meteen de gelijkmaker. En dan is de score weer gelijk. 2-2. Spectaculaire wedstrijd. Herten knokt zich terug. En de spanning is helemaal terug. De wedstrijd weer helemaal open. Nou, het publiek in Herten krijgt er zin in. Zeker als dit gebeurt. Benjamin Hompen, de opening. Daar komt Rico over het veld en de keeper is er op tijd bij. Zo waar bijna de voorsprong voor de ploeg uit Herten. Wat is hij gaande? Gaat Herten stunten tegen de koploper. Felle duels werden uitgevochten en de scheidsrechter fluit er niet voor. Het publiek is kwaad. Want er ligt speler Juliette Wierik van Herten geblesseerd op de grond. En er gebeurt nu van alles in deze wedstrijd. De wedstrijd is helemaal open. Lange bal naar voor. Herten moet weer vol aan de bak. En dan de uitbraak. Dit is weer de invaller, Reno Zeekaf. En dat komt net niet door de reer. Lange bal, nu van Geuselsport. Achterin opletten. Welke ploeg gaat hier met de winst er vandoor? De dribbel. Dit is Patrick Krijns. Terug liggen, moet de voorzet komen. Weer terug naar Krijns. En dat destijds dan boetespel. De boetespelval van Herten functioneert prima. Meerdere keren dat ze op die manier de koploper kunnen tegenhaaien. Herten maar weer eens met de uitbraak. Lange bal, komt niet aan. Overname van Geuselsport. Daar is de diepe bal. Daar staat nog Jesli Marijnen. Dat gaat naar de grond en de scheidsrechter flut en geeft een penalty. Doet ongeluid van heel Herten. En gaat het hier dan toch nog mis voor Herten.
erg makkelijk gegeven, de strafschop. We kijken een keer in de herhaling wat er precies gebeurde. De scheidsrechter is resoluut en loopt naar de stip. Dit lijkt me geen overtreding. Maar de penalty wordt gegeven en de bal ligt op de stip. En dan kreeg Geuselt Sport alsnog de kans om de wedstrijd naar zich toe te trekken. Slotfase van de wedstrijd. Komt hier de winnende treffer. Ruud Schumann is de einzigste man van Herten die het nog kan voorkomen. De redding! Dat is de bal in de hand van Ruud Schumann. En het publiek is laaiend enthousiast. Penalty gestopt. En met nog 5 minuten op de klok blijft de stand bij 2-2. Komt er nog een winnende treffer? Nu dan misschien. Benjamin Hompen. Bal afschermen. Geen overtreding, zet de scheidsrechter. Overname door Rico op het veld. En nu dan wel de overtreding. Komt zelfs nog een gele kaart aan. Felle duels. Ja, beide ploegen willen hier toch met 3 punten er vandoor gaan. Geel voor invaller Kevin van Zijl. Daar komt de vrije trap. Appel voor Hens. Maar dat was het niet. En dan zomaar de kans aan de andere kant. Daar komt Geuselt Sport weer. Bal afgelakt en boetespel. Boetespel. Tot woede van spits Jasli Marijnen. Hij kreeg ook nog een keer een geel kaart omdat hij de bal wegtrapt. En voorzien dat de frustraties oplopen. Vooral aan de kant van Geuselt Sport. Zie hij hier willen winnen. Maar als het laatste fluitsignaal heeft geklonken, staat 2-2 op de borden. Spectaculaire wedstrijd in de hoofdrol Ruud Schumann. En dat is de keeper van SCH Oud-Herten. 2-0 achter met rust. En dan, dan deze eigenlijk, ja. Nu moet ze dit zeggen. We maken 2 blunders eigenlijk. En dan stonden we 2-0 achter. En als ze dan nog 2-2 maakt. Op basis van de tweede helft vind ik dat zeker terecht. Ja, en als ze dan zo'n cadeautje Chris als Geuselt Sport eigenlijk heeft gekregen. Dan vind ik dit eigenlijk gewoon gerechtigheid dat het 2-2 is geworden. En dan een onterechte penalty? Ja, ik denk dat ze dit zelf 3 keer zien op de beelden. De jongen dat zich achterover vallen en de scheidsrechter rent resoluut naar de stip. Ja, ik begreep er niks van, maar goed. Uiteindelijk dus pakken ze hem wel. Wat denkt Soppelien? Wacht het uit de balken? Nee, ik kies gewoon een hoek. En de jongen keek van tevoren naar de hanger ook. Ja, dat is iets eigenlijk wat in de F. Dat onze net kijken en een hanger ook zitten. Ja, nu pak ik hem. We hebben voor een puntje, daar ben ik tevreden met. Oké, ja, dan dat tegen de koploper. Ik denk dat ze een goede middag hebt vanmiddag. Ja, ik denk als ze hier verliest, dan is het gaat 4 punten volgens mij. En nu helsen ze de 2 punten, we blijven in het spoor. En we hebben niet verloren van de directe concurrent. Dus dat is altijd iets positiefs. Zoals ze zoest eerst zelf, ik denk zenuwen bij sommigen. Moeten we gaat die brengen voor die lui die zijn komen kijken. Zenuwen en nu kunnen we lekker in het spoor. We hoeven niet, laten we het zo zeggen, ze moet iedere week winnen. En als het dan een keer misgaat bij hen, hopen we dat we ervan te kunnen profiteren. Tot zover alle sport van vandaag. Voor zo'n spannende wedstrijd. Volgende week zijn we er natuurlijk weer. Wat mij betreft, tot dan.